Hallo, kudeti, fafudu, de Buddha, fa sabichi, ja, sabichi boy, ja, ja. Maar, usap tak willen we scrollen. En zullen je scrollen, ja, dat je luku zo, ja. Dat je luku te wampisi, dat je zullen je brem saga sadi sai kari, tak je moet tegengas geven, ja. Tegengas hebben. Je hebt dat gewoon tegen wie. Ja, wat tegen wie daar niks te maken. Want oppositie moet gevoerd worden. Ja, niet waar. Ja. We moeten niet allemaal als schaapjes op het droge alles volgen. Nee. Want misschien dat ik deel one post. Dat ik pindakukumande. Ja. En dan me condolera familie. Ja, bijna de wan condolera familie. Want if je familie deed, ja, dan we spaanu alles wat komt bij elkaar. Dan we bera familie. Want her familie no kan takken na sensie. Nee, het is. Ik vind het schandelijk. En zonder schijnen dat we Facebook, we Facebook, like wat geld trommelen. Ja. Dit is geen koektrommel, het is geen pindakoektrommel. Nee, het is een geldtrommel. Ja. Geld optrommelen voor berkoekuma. Nee, maar if a familie. Nou, heb je sensie. Voor berkoekuma, pindakoekuma. Dat wat taki a familie, dat we naar beri. Dat is mijn mening. Ja. Nou, dan nou zo. Nou, met lantie beren. Ja, heel makkelijk gedaan. Ja. Daar is hij mak eenmaal laat die verstaat van ontbinding. Dan make lantie bonken in de oven. Dat brom is het klaar. Hoe de kon van la samenleving lastig terwijl alle moe ik kan sparen 500 SRD. Hè? Besef. If je spaart 500 SRD, dan je abi wajari 6000 SRD. If je don't denk, if je jong not there, do you in de city. Dat je spaart money dat 5 jaar lang je kijkt er niet naar of je kan beren. Pote iwa fonds. Ja, fonds de dape vanaf mi dep chinengere. Mi gram mai pai fonds, mi mai pai fonds, mi pai fonds. Mezelf kom begin met pai mi verzekering, mi overlijdensverzekering. Want je hebt het met de paplepel ingegoten gekregen. Dat hem zorgt dat je nog niet lassa baka die je familie. Dat ook maar, dat hala money op dat we weten, maar een mooi kiboja voor kabaka beri. Besef wat voor schandelijk het is, dat je nog kan. Waka begi money dat gaat bij dat de wallo soort influencer die de contact kon begi money alsof het niks aan de hand is. Er wordt een memo op Facebook gegooid, net na een serie, zo'n bankrekening en de bestand. Nee! Ons moest lukken in uw eigen onafhankelijk zo bij jaar in Nederland. Hoe moet op Nederland maar afhankelijk het is. Afhankelijkheid is gewoon lang op Facebook. Gaat het dan met de werk, Beggy, nog een Beggy hier, nee, dat Euroko. Met de werk. Werk wat taki tak Beggy na Euroko, dat wat taki spaar 500 SRD minimaal wamu. Dan binnen 5 jaar heb je zeker die 23.000 SRD. If je deed, dat is de migrama 89 jaar, toch hij begint hij, tak mi 16 dagen baka. En de karade de wat if je zit je zo braaf, nee, migrama, hij vet niet, wabang. Voetbal voor die, hij vet, hij krab, hij geeft je zei van dat voor hij kreeg ook naar baka. Maar dat is het ready. En maar voor Biggie Baka, wat hij tak, ja, wie smidden, nee, je naam doen dat je alles aan regelen, ja. En zo wordt het. In regel je Baka go. En of je valis maar lastig hier, nee, je piri Baka zeefs, maar luku go na in die vismij, luku lek je smijsie. Wallo takurvis die visbal. Nee toch? Hey, heb een beetje zelfrespect. Hoe deed we, beetje? Nee, stop aan Abedi. Abedi is Abedi gelul musko op nou. Uma shenju srefi. A verandering aan de regering o charenju. A verandering de na ons refi. U veranderen uw lifestyle. U begin qua community. Ja. U pot wan kasmoni zij duur 5 jaar lang.
En dan de een vertrouwelijk persoon zei gestort aan niet op een rekening. Maar heeft was de. Nee, daar we keer uit, want we een gemeenschap dragen elkaar. Ja. Dat is weer, dat is aan het ayudoro. Dat we een beetje in één keer zoveel geld. Is toch onverantwoordelijk? Van wat leer je om aan het zeggen? Wat ook is financiële intelligentie en ook nooit. Financiële intelligentie krijg je door het uit te oefenen. Stop met bedelen.